Net op hinders, maar op brommers. Brommerclub Het Oude Barrel uit Peesersmoddergat organiseerde voor de 12e keer het ringstekken in het dorp. Nu zijn er een 45 brommers die rijden. Dat is een heel brood voor het dorp, ja. Voor 450 inwoners is dat een hele brood. Dat nodig je goed, ik heb hier geen klachten. Dus hoe moet je het maar zeggen, hoe hard ik maar, of harder of zachter. Eén ronde hebben we gewoon en iedere keer weer de punten, per ronde weer de punten gewoon omheen, per ring. De Brommerclub bestaat 20 jaar. Ter ere van het jubileum giet het volslijne inschreeuwgeld van deze editie naar een goed doel. Wij zijn dit hier voor Right for Brains, voor de Hersenstichting. Dat is spontaan kwam. Toen is alleen weer een wandeltocht hier. En die bij Walk for Brains. En er zijn heel veel mensen. En toen zei een jongen uit Wierenbouw die hier leert, die zei wij hard in Wieren met rinkjes steken. Voor Walk for Brains, wil je hem daarom uitdoen? Ik al notenbomen doch mij. Het lijkt het ringstekken op de Brommerdas lastiger dan dat er tocht hier. Nou, nog net heel goed. Hoeveel punten haast? Draaien, Is er wel voor de eerste prijs? tuurlijk. Altijd. Nou, het wordt lastig, maar we horen net op. We horen hier door het samen. Komt wel goed. De brommer stiet hier naast mij. Dus ik stap op de brommer met mijn broertje. En ik rijd daarna nog een keer met mijn schoondochter.